Hoi en welkom bij deze extra aflevering van Nina Kookt. We hebben in de originele video hebben we dit hele gerecht gemaakt. Het is namelijk hertenbiefstuk met spruitjes en pastinaakmoes. Ja. En we gaan het nu eten, hè Rob? Ik ben heel benieuwd, Nien. Waar heb je het meest zin in van dit hele gerecht, het vlees? Nou ja, kijk maar, zoals iedereen in de video kon zien, heb ik altijd al die spruitjes. De helft opgegeten. Heb ik opgegeten tijdens het filmen en het koken. Ja, als je wil weten hoe we dat hebben gemaakt, dan moet je even de video checken. Maar die zijn echt heerlijk. Wow, ze zijn echt wel lekker. Ik zei het toch. Oké, dan gaan we nu even vlees aansnijden. Ja, dat is heerlijk, sowieso. Oh my god, zo lekker. Ik kan echt, dit is gewoon 2 minuten lang op kamer, dat zo lekker is. Ja. Maar ik heb gewoon heel veel trek ook. En maar het is kerst. Ik tijdens het koken, want dat heb ik altijd het probleem als ik kook. Ja. Dat ik super vaak doe. Wat je heel vaak doet, ja. Ook als andere mensen aan het koken zijn, zit ik altijd zo te prikken uit die kamer. Ja, omdat je al honger hebt, hè, of trek hebt. Maar het is kerstavond, wat betekent kerst voor jou? Nou, familie. Mm-hmm. Dus ik ben dit deze dagen ook bij mijn familie. Ik vind het echt lekker, is er bijna op. Ja. Familie? Ja, familie. En ik vind toch naar de kerk gaan, omdat het een beetje gek klinkt misschien. Maar ik ben wel christelijk opgevoed en ik met kerst, ik ga eigenlijk niet meer zo vaak. Maar met kerst vind ik het altijd wel een soort van iets hebben of zo om naar de kerk te gaan. Ja, precies. En wat vind je nou het lekkerst van dit gerecht eigenlijk? Ik vind alles wel heel lekker. Ik ga nu even die moes proeven. Die is echt lekker. Tegelijk met een spruitje moet je die eten. Zo. Ja. Nou, maar Charlotte erbij. Jij kookt niet vaak, maar zou je dit thuis koken? Nou ja, als ik dus gasten heb of vrienden heb of zo, dan zou ik dit heel leuk vinden om te koken. Als je koken. Vrienden hebt. Jezus, die trapjes naar deze aflevering helemaal onder die toonbank. Maar het is niet moeilijk. Nee, absoluut niet. Het is echt niet. Super makkelijk, zelfs wij kunnen het. En jij hebt het met je moeilijke vragen, maar over het algemeen, normaal als jij niet die vraag zou stellen, dan ben je zo klaar. Ja, en dus echt een half uurtje, denk dat je echt van A tot Z een half uur. Ja, en je hebt niet veel dingen nodig. Nee, precies. Dus iedereen kan het maken, echt waar. Ik raad het ook iedereen aan. En als je het een cijfer moest geven, wat zou je het dan geven? Nou, omdat ik gewoon geen vergelijkingsmateriaal heb met wat ik normaal zou maken en ik vind het oprecht echt lekker, geef ik mijzelf, of ons, geef ik jouzelf ook, 9. Ja, ik geef dit wel een 9,5 hoor. Dit is echt mijn lievelingseten gewoon. En weet je, het is ook echt gezond, want dit is geen aardappel, maar het is pastinaak. Dus het is gewoon, het is super gezond, of super gezond, het is gewoon gezond. Ja. En we scoren gewoon allebei heel hoog. Ja. En ik geniet van dit heerlijke biefstukje. Hoe kan het hebben? Ik moet even kauwen. Oké. Je hebt er bijna op. Ja, ik heb echt zo'n trek, sorry. Maar alleen maar goed teken. Nee, maar dat is een goed teken. Als ik het niet lekker heb, dan... Nee, precies. Dus wil je dit nou ook maken, kijk even de originele video op Conserveerd Velvet. En ja, het enige wat ik nog kan zeggen is, maak dit. 4 kerst, 4 oud en nieuw en proost op het goede leven. En houd het binnen de lijntjes. Houd binnen de lijntjes. Tot de volgende keer. Doei doei! Doei doei!